Het is venijnig koud wanneer er ook nog heel veel wind staat. Daar kan je niet tegen kleden. Dan word je een ijspegel. Geweldig. Ik even, zo zijn op de toren even gezellig even met Bart. Ik zie Bart de laatste tijd volop minder. Dus ja, dus verhouding begint wat hard te brokkelen. Maar misschien met die eerste iets uitvaart, ja? We zijn misschien nog maar in relatietherapie. Als je nog een goede niet weet voor de relatietherapie, dan kan we weer warm aanbevolen. Ja, de bus, ik vind het echt machtig, de bus. En dan krijg ik net die centen van Arriva of van weet ik waar om het te promoten. Snijden, hey. Ze volle leer, dan ga ik gewoon voor de bus. Nou, wat hebben we hier te keer? Thermosokken, thermoleggings. Thermosokken, we pakken even lekker in beet. Dat is maat, hè? Dus alles voor de lekker warm. Ja, zeker, absoluut. Ja, het is koud, hè? Ja, het is ijskoud. Ik heb je jet van Piet Paulus, maar het wordt een hele koude winter. Ik heb vanuit dat wij wel eens weer richting de min 20 gaan. Geweldig. Hoi. Hoi jongen. We zitten klaar, dus vanaf bij ons best. Hey. Je ziet op school hè, onder de squasty mantel. Dat is mooi hè. Kijk even stiekem. De vrouw en Wiede schoeltje zetten in de kelder. Nou, dat Sinterklaas die is net gek, ja. Natuurlijk. Dus hier, Ian, hey. Dank Sinterklaasje. Van de bierpiet, hè. Ik ben Willem Braves. Ja, Willem Braves, de bierpiet, de smoorlapieten, die weten het, hè. Ja, wij zijn nog, hè. Dank u Sinterklaasje. Geweldig. Maar nu is het al wat, Bart, want ik ben natuurlijk de laatste tijd net zo volle meer op kantoor. Ik viel het ook wel weer zo. Dat is toch net zo vaak best, ik zit je vaak wel wat langer. Tussen uur, jongen. Wie ben goed, wie ben cool. Ja? Ja, niks aan de hand. Ik kachel gewoon een beetje omheen. Hier kreeg ik uit een zeer betrouwbare bron een melding dat... Ik ga erboven zetten, het wordt een zware winter. Piet had het zijn, hè. Dus ja, ik denk dat er een natuur hier is dat dat sowieso wil gebeuren. Maar ik denk dat... Dan is er al een beetje over van Piet Paulus, mag ik het idee, maar goed. Nou ja, ik borduur voort op zijn verhaal, weet je wel. Dus, nee, ik denk dat Piet zoals kreeg er de win van voor natuurlijk. Dus hij wil... hij wil natuurlijk dat zijn voorspelling toch wel uitkomt. Dus ik denk dat het gematigde voorspelling is en dat we het nog volle slimmer krijgen dan die man vertelt, jongen. Ik vind dat toen onze tune Piet een beetje in twijfel doet. En dat vind ik net zo... Die man die is daar gewoon een beetje op, nou moet ik het zeggen, een beetje die chocoladeletterkap met zo wat, weet je wel. Dit is die populariteit, weet je. Hier het site van, oh we zijn 20 zitten, horen we boven in alle listjes, weet je wel. Denk je dat die man uit zijn nek wilt? Nou, ik denk wel dat er mij de media, dat er daar wat ervaring maar had op de site van nou, we zijn 20, dan weet er zeker van, oh ik ben oorlog, ben ik weer headline, weet je wel. Nee jongens, nee. Die man is een serieuze waarman. Die had er jaren voor gestudeerd. En dat die man zei dat het min 20 wordt, dan wordt het minstens min 20. Daar begint het pas. Geweldig. De vraag is alleen nog, wat maak je daar nou mee? Hoe kun je nou beschermen tegen zo volle geld? Die draaiorgelman die staan altijd in weer en wenst ze boeten maar dat ding te draaien. Dus zo zei ze, die weten er woord van. Oh, nog had er direct op trouwens. Oh. Ik kan het erop houden, maar wie is dat? Maar wij gingen gewoon trooien. Ja? Min 20 of net, 11 toch? Maar hoe klaar is je dat, Jen, dan? Nee, net. Net? Net, nou. Gewoon naakt doen stritten. Altijd het beste. Gewoon wat laagjes onttrekken. Thermohemd, t-shirt, vesten, truien en de werkkleding nog in. Ja, dan mag ik binnen bloeien, hè. Van welke temperatuur kom je net met boeten dan? Oh, mijn 10 graden kom ik al niet meer boeten. Ik heb hartproblemen, ik heb verkalking om het hart heen. Ja. Ik heb CBD en ik had verleden hier 8 keer in het ziekenhuis met longontsteking. En dit is alweer een keer met verstopte darm en longontsteking. Ja. Dus ik get net zo vooruit naar mij. Nee, en dat het om te koud is, dat had ik invloed? Ja, heel erg. En vooral als het nou weer mooi dag, je hebt een slechte dag, het voort waait, heb je long niks voor meer te laaien. Ik heb 2 paar sokken heb ik nog meestal aan. Ik heb thermolegging heb ik aan. Nu ook al? Nu niet, want het is vandaag ongeveer 11 graden, maar onder de 8 graden dan gaat die standaard aan. Ja. En als het echt min 5 of tot min 10 is, dan heb ik er zelfs 2 over elkaar aan. Ja, hè? En dan heb ik nog een skibroek erbij. Kunnen mensen nog wat voor jou doen of niet? Nou, ze nou zien dat ze denken van ik moet die marktkoopman even helpen? Nou ja, een bakje koffie zou wel lekker wezen op zijn tijd, hè? Dus, ja, bliksem. Stille hint, hè? Dus, ja, ik zou het doen, ja. Bliksem. Wat voor een, jongen.
Winterjasje, Oké. extra broekje aan, Ja. extra sokken, tijgerbalsem en je komt een eind. Tijgerbalsem, hoor, dat is ook zo mooi. Ja. Dat is waar. Maar bent u dan ook zo groot dat... Geweldig. Even een tip tussendoor. Die had ik geleerd namelijk in Rusland, in Moskou. Als het heel koud is, dan was die verplaatsen via gebouwen. Er is gewoon een gebouw binnen en dan probeer je die via al die gebouwen te verplaatsen. Als dan het zeiland, dan denk je van hé, ik moet even naar Nijstad daar. Tja, dan kerst dus, dan stap je het zeiland uit. Trekt even door die bietende kjeld heen. Oké, zo. En dan is het weer warm. Nou, dan komt het er helemaal uit. Ja, daarna is het gewoon keihard afzien als het naar het Gouverneursplein Damas. Dan is het gewoon, ja, die bijtende kou gewoon trotseren en gewoon zien dat het echt een man best. Maar als het dan echt net meer te houden is, dan heeft het altijd nog wel een subway. De Subway? Ja, de subway. Wat is er mee? Nou, dat is zeker een hinne. Oh, eet smakelijk. Geweldig. Had ze nog heel goede tips om die zelfs warm te houden tijdens de winter? Laat het alleen maar achter in de reacties hier. Hè. Vond je het leuk filmpje dan Tom Heeg? Moest meer zien? Abonneer je dan op de Friese Vlogger. Hè. Doe het beltje even noemen, dan geef je altijd een melding. Oh ja. Dat het nice is. Lekker leuk. Ga ik kijken. Wat? Dat beltje. Ja? Ja, kijk wel. Ja, alleen bij video's van Enzo knallen, hè? Bij die van die. Ik zou zeggen, ja, alleen op mijn kanaal of bij het kanaal. Geweldig.